Groet mensen van Project Minecraftia, Partypix hier van Pixels Realm. En welkom terug bij een andere aflevering van de Pixelmon. We zijn weer in onze kleine boomhut. Jullie waren niet tevreden over hoe ik de boomhut had gemaakt. En to be honest, I don't really care. Want ik kan niet goed bouwen en ik heb gewoon eigenlijk een beetje eerder wat platforms nodig. En uiteindelijk gaat het toch wel awesome uitzien. Ook al ben ik zelf hier niet tevreden over ook. Over hoe dit er van de buitenkant uitziet. En het voelt ook een beetje gecrampt, whatever. In ieder geval vandaag wil ik een beetje gaan focussen op het trainen van onze Pokémon. Ik wil Max even een beetje gaan trainen en wat nieuwe Pokémon even in onze party doen. Daarnaast wil ik ook even wat Pokémon natuurlijk de nicknames geven. Dus we gaan even wat Pokémon switchen, zo. En dan gaan we de Pokémon nicknames geven, want jullie hebben zoals altijd natuurlijk weer nicknames achtergelaten. Dus Litwick gaat veranderd worden naar Iriad. Rename gefeliciteerd, je wint de rename daarvoor. En Zora, jullie wouden heel graag die Zora winnen. En toen zag ik de nickname staan en iemand die had een heel nice verhaal erbij. Echt gewoon awesome over zijn eerste ervaring met Zora. Met een chill nickname erbij. Dus ik noem Zora Saint Rename. Awesome, love it. Ik ga denk ik die Zora wel bij me houden. Riad, jij gaat nog even terug. Want ik wil eigenlijk wel gewoon een Grimer in mijn team hebben. Maar trouwens, eerder met Shop en dan Ekkers gaat voor Grimer. Zo, denk ik dat het moet. Ik moet ook nog steeds even iemand hebben voor die trainer. Dus als je nou wil, met mij wil ruilen of wat dan ook, laat dan gewoon je Skype hierachter. Misschien contact ik je wel. En dan kunnen we die Hunter laten evolueren in een Gengar. En dat zou flippin' awesome zijn. Alright, hebben we hier nu nog iets wat misschien zo moet veranderen? Willem. We hebben wel een water Pokémon natuurlijk. Weet je wat? Nou ja, weet je wat, dan doen we gewoon Litwick, houden we wel bij. Laten we in ieder geval maar even gaan kijken naar of we een nieuwe Pokémon kunnen vinden. Misschien wat bosses kunnen vinden. Die kunnen bieten. Oh, ik had ook Psychic had ik natuurlijk gevonden. Dus ik vraag me af of een van mijn Pokémon Psychic kan leren, die ik nu bij me heb. Nee. Riad kan denk ik ook geen... Oh ja, ik kan wel Psychic leren. Weet je wat, dan doen we dat gewoon. Ook al is het niet een stab move op Litwick. Is nog wel handig. Fire Spin, maar we hebben wel Ember. Minimize gaan we toch niet gebruiken. En in ieder geval een chill-up Psychic move op onze Litwick. Ik bedoel, Litwick vind ik altijd nog wel een chill-up Pokémon om te hebben. Chandler is gewoon pretty awesome. Zien we hier nog iets speciaals? Niet echt, hè? Wat trainertjes die hier rondrennen. Ja, laten we maar even gaan zoeken. Of we wat kunnen vinden. Ik heb eigenlijk gewoon even mijn hele inventory ook gecleaned. Ik heb wat ultrapas even gemaakt. Zorgen dat we gewoon wat Pokémon kunnen vangen als we die nog tegenkomen. Waar we denken van, wow, die moet ik hebben. Dat gaan we gewoon even testen. Oh, ik kan natuurlijk nog echt moeten healen. Nou ja, maakt niet zoveel uit. Kijk of Psychic doet op die Ekans. Psychic, super effective. Herbic Poison. Auw, dat is niet goed. Dat is niet goed. Ja, ik had mijn Pokémon moeten healen. Ik ben gewend dat als ik een Pokémon uit de box haal, dat die dan... dat die dan vol geheeld zijn. Maar dat is natuurlijk hierbij niet zo. Ja, ik ga heel veel ga ik mijn Pokémon healen. En I'll be right back. Alright, onze Pokémon zijn geheeld. Kunnen we weer door met exploren. Kijken of we nu iets tegenkomen. Wat awesome is. Ik wil eigenlijk gewoon een beetje hier langs gaan rennen. Misschien dat we onderweg nog wel iets tegenkomen. Is dit een speciale Litwick? Nee, het is gewoon een standaard Litwick. Ik denk van, is het nou een rare? Zo, kijk, dit is de evolutie van Litwick. Dat is wel cool. Het is al van 42, dus gaan we niet bevechten. Volgens mij moet je Lampent wel laten evolueren met een bepaalde stone. Dat wel. Dus dat gaat nog tricky worden. Ik moet eten, hoor. Maar dat komt allemaal later wel. Ik bedoel, hij moet eerst geëvolueren en alles. En hier zit alles in de fik. Zijn we ook weer eerder geweest, maar ik wil even wat verder lopen. Misschien dat we ook wel een tijdje niet terugkomen bij onze boomhut. Dat we gewoon even een tijdje ervan weg zijn. Dat we gewoon even een beetje het eiland gaan exploren. Mareeps, hè? Oké. Okay. Fluffy. Plazzle. Gotta name him all. Ekans. Ekans. Toch zijn die bomen nog steeds wel awesome, hoor. Blijft echt een hele chill man vinden, dit. Nee, ik ben eigenlijk nu een beetje op zoek naar een nieuwe Pokémon. Zometeen gaan we even wat meer vechten. En deze wil heel graag vechten. Watergun.
En ik ben meteen van gevoel paralyzed. Dat is ook nice. Dus kijk wat Saint eigenlijk kan. Saint, wat kan jij voor attacks? Scratch, pursuit, fake tear. Scratch. Hoeveel doet dat? Waarschijnlijk niet veel. Nope. Switch voor jou. Hier weer uit. Gaan we in Sam. Seismic toss. Zou Reek moeten hitten? Yes. Eigenlijk krijgt Sam helemaal geen chill attacks. Weet je? Geen low kick, geen karate chop. Ziet nice. Nice. Oeh, wat is dit? Dat is een slowpoke. Dat zag heel veel weird uit. En Krabby's. Krabby's. Krabby's zijn awesome. Slowpoke. Slow. Slowpoke. Slowpoke. You gotta love it. Eradicates. Ik denk dat op dit eiland niet zo heel veel bijzonders is eigenlijk. Pika. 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 die sounds die ze maken. Heerlijk. Echt awesome gedaan. Deze modpack, jongens. Echt pretty awesome. In ieder geval, ik wil even kijken als ik naar het andere eiland ga. Of ik daar een andere Pokémon zie. Ik zie er al wel Tauros lopen. Ik zie hier een Goldeen. Wat staat daar aan het water? Is dat een Shinx? Ik denk dat een Shinx is. I'm gonna say it's a Shinx. Oké. Even kijken, wat hebben we hier? Het is een Shinx. En daar hebben we niet zo heel veel aan. Not really that interesting. Taurussen. Veros. Aha. Pidgeys. Pachirichu. Deze hebben we nog niet gevochten. Dat zijn wel awesome. Maar ik heb al genoeg electric types. Ik wil even een chille Pokémon vinden. Ik ga er maar eentje vangen vandaag. Anders dan komen we even zo meteen te weinig ultraballs. Om lang weg te blijven. Dat is natuurlijk niet helemaal handig. Ik had trouwens nog even teruggegaan. Om eens even Pokémon te healen. En ondertussen waren alweer de Apricorns gegroeid. Die dingen die gaan hard. En met Shop doen we meteen kunnen vechten. Water gun. Hoppakee, instakill. Wat zijn dit? Is dit een... Oh, dat is gewoon één Onix. Onix. Get out of here. Psychic. Rock throw. Ow. That hurts. Psychic. Harden. Psychic. There we go. Je had level 13 en leert Nightshade. Nightshade gaat natuurlijk even veranderen voor Smog. Cool. Cool. Kunnen we hier iets vinden? Is er iets in de buurt dat we kunnen vinden? Nu zei het trouwens nog steeds van brand het bos af, want dan vind je een Mew, een Legendary, een wat dan ook. Ja, dat klopt, maar ik heb nog steeds geen Masterballs of getrainde Pokémon überhaupt. En zonder dat, dan komen we niet ver. Ik wil eigenlijk Max even een beetje trainen in plaats van Riad. Dus Nummels, you're gonna die. I'm sorry. What a gun. 4 keer super effectief. Het zou goed moeten killen. 24. Maar geen boss tot nu toe, hè? Geen boss voor vandaag. Level 32 nummer. Waarom ook niet? Hoppakee. Watergun. Zou redelijk veel moeten hitten. Hij heeft me even met een Flame Burst. Is een 2-hit KO. En Tackle killt me niet. Killt hem wel. Level 25. En we leren Mudshot. Oké. Haal voor Withdraw weg. Waar zijn de bosses? Where are the bosses at? Want zo komen we natuurlijk helemaal nergens. En wat de hel is dit? Ja. Bite. This one is ours. Dat gaat dan worden. En ik ben geburnt. Het is wel Monferno. We gaan ons nog wel vangen. Maar ik ga alsnog dan wel op een gegeven moment een Chimchar vangen. Inferno is awesome! Het is een chille starter Pokémon. Seismic Toss. Zou ik die moeten killen? Nee. Ga ik nu weer switchen naar... Even kijken. Wat kunnen we... Met Byron D kunnen we redelijk wat damage doen zonder hem te killen, denk ik. Door... Resolief dit is niet effectief. En we killen hem. Critical hit, hoe kan het ook anders?
Oh god. Weet in ieder geval nu dat hier boven op de berg dat af en toe Inferno's en hopelijk ook Chimchars te vinden zijn. Want ik wil er wel eentje daarvan hebben. Welke level is deze Camerupt? Level 37. Dat gaan we niet doen. We're not gonna do that. Nope, we're not. En Pidgey wil heel graag vechten. Weet je wat? Roll out, Pidgey. Gaat uit. Zo. Wat zag ik daar rennen? Is het een matchup? Ik denk dat het een matchup is. Nee, het gaat het daar. Maar het left deze nummer. Go. Use robotic gun. Ben je sneller? Nee, maar dat maakt niet uit. Het is alsnog dood. En Max is dood door de burn. Waarom heb ik dit al die burn damage? En het is hier een gezellige party. Huh. Zit hier misschien een boss tussen? Hey guys. Dit is echt een feestje voor Byron D. We gaan hier gewoon even trainen. Of alleen maar alles te razor leaven. Hup. Sea King van level 35. We don't care. Razor leaf. Hoppakee. En doet helemaal niks. En dan doe je weer geen. Niet zoveel damage, hè? Als je veel damage moet doen, dan laat je het er van je af weten. Ja, ik zie hoe het zit. Stop Byron D. Ik ben bijna dood daar. Of 27 of 28. Great growth. Hebben we niet nodig. Gaan we volgens HP terughalen bij een Magikarp. Yep. Fight Leech Seeded. Alright. Echt weer. Wauw, ik krijg gewoon geen helft van terug. Dat is sowieso zeker. Ik had Razor Leaf het wel gewoon. Wie hebben we kunnen nog meer gebruiken om te trainen? Ricardo. Kan jij hier niet vinden? Hé, helemaal vis. Nom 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 nom. Het is hier redelijk donker. Some scary sounds and stuff. Wat? Mew? Mew? Of was Miltank? Maak een geluid. Ah, Miltank. Oké, ik dacht dat was Mew. Ik denk van, het is een Mew. Maar het was geen Mew. Het was een Miltank. So sadly, no. Even kijken. Ik ben trouwens echt helemaal de weg kwijt zometeen. Dat weet ik wel. Eerst komen we bij de swamp terug. Oeh, Staryu. Weet je wat ik een Staryu vind? Ik wel awesome. Weet je wat? Dan vangen we die gewoon voor vandaag. Grimer, doe je poison gas. Poison gas has been poisoned. Mud slap. Pound. Dat hij goed verzwakt is. En dan kunnen we deze vangen. En dan gaat dit de Pokémon voor vandaag worden. Waar jullie er een nickname voor kunnen winnen. Als ik de volgende aflevering dan nog een Pokémon Center zie. Dan kunnen we die nickname geven. Hij is nu wel laag genoeg. Dan gooien we er een ultrabal op. Cool. Staryu. Staryu is pretty cool. Even evalueren. Water Psychic volgens mij. Of het is een puur water. Ik weet in ieder geval dat hij wel wat Psychic attacks kan leren. Staryu met Rapid Spin, Psychic, Ice Beam en Hydro Pump. Offensive Staryu, Starmie. Een van de twee. In ieder geval, we zijn hier nu bij de swamp. Ik vind het eigenlijk wel een mooi moment om deze aflevering te beëindigen. Dan gaan we de volgende keer gaan kijken wat voor nieuwe Pokémon we kunnen vinden in de swamp. Of misschien een Pokémon Center hier kunnen vinden, want onze Pokémon begint een beetje low HP te raken. Dus ja, jongens en meiden, dames en heren. Bedankt voor het kijken van deze aflevering van de Pixelmon. Als je het leuk vond, laat dan die reacties achter. Laat de namen voor de nickname achter. Wil je nou kans maken ook om die trade te winnen? Zet dan je Skype in de reacties beneden. Dan neem ik contact met je op. En ja, dan zie ik jullie in de volgende aflevering van de Pixelmon. Vergeet niet dat duimpje omhoog te doen. En dan zie ik jullie in de volgende aflevering. En ik zeg de mazzel.